shown it again. The top scorer of the tournament, Ezra Walien. And when you give Walien that opportunity, he's going to eat it up. Excellent play from Ajax Amsterdam. The man at it all, Ezra Walien again. In the right place at the right time. They tried to curb the threat of Abdelek Nouri. They almost gave the space for Walien, who was chasing down everything. Off two centre backs getting into each other's way. They allow the ball to bounce. Ezra Walien's got past them. This man is very good. And this man is very accurate in those situations. For the third match in a row, Ezra Walien. What a player. What a striker. We might be seeing something special in the international stage or even in the Dutch Eredivisie in a few years' time in front of our eyes. Voetbal betekent voor mij alles. Ik doe er echt alles voor. Vroeg opstaan, niet mijn vrienden zien af en toe. Af en toe maar niet drinken, niet roken. Gewoon bezig zijn met mijn ding. Ik heb mijn moeder beloofd dat ik het ga halen. En voor mezelf en voor heel mijn familie. Ja, soms heb je trainers waar je het niet echt goed mee kan vinden. En met sommige trainers echt wel. Maar dan probeer ik altijd gewoon altijd mijn best te doen. Dus dan kunnen ze niks zeggen over dat ik niet mijn best doe. En ik hoop dat ze dan veranderen en dat ik dan nog gewoon een goede band met hem kan krijgen. En soms ja, krijg ik wel eens een trap. Ja, dan moet je gewoon doorgaan. En dan moet je gewoon proberen er niet aan te denken, gewoon doorvoetballen. Ezra zit zoals alle jongens van Ajax in de studiebegeleiding. En die is nodig omdat ze elke dag worden opgehaald van school. En dat betekent dat ze uren missen op school. En omdat ze wel hun diploma moeten halen, helpen wij ze hier eigenlijk en compenseren we ze voor die uren die ze missen op school. Nou, ik ben natuurlijk veel bezig met voetbal. Daarbij is het belangrijkste mijn school, dat ik mijn schooldiploma haal. Dat probeer ik zo goed mogelijk te combineren, zodat ik ook geen stress heb. En als ik dan nog vrije tijd heb, dan kan ik altijd nog dingen doen met mijn vrienden of met mijn vriendin. Als vader van drie prachtige kinderen doe ik er natuurlijk alles aan, echt alles aan, om die kinderen gewoon gelukkig te laten te worden. En Ezra die speelt bij Ajax en op zijn hele jonge leeftijd moet hij al heel veel dingen doen die andere kinderen van zijn leeftijd niet doen. Heel veel verplichtingen, dus niet alleen maar, op zaterdag of zondag een balletje trappen, nee. Iedere dag trainen en iedere dag je best doen, dus na school meteen door naar het voetballen. Daar trainen, douchen, eten, studielokaal in, weer naar huis en dan doen we straks vaak nog wat huiswerk samen. En dus hij heeft bijna geen sociaal leven thuis. Maar dat doet hij heel graag. En zolang hij het heel graag doet, help ik hem daarbij. Wat ik nog meer heel belangrijk vind, is niet alleen maar school en toekomst, maar ook familie. En hij heeft gelukkig heel veel met Indonesië en we gaan heel goed om met zusjes en de familie en zijn opa en oma's. Dus. En dat is niet alleen maar het voetbal het belangrijkste, maar we vinden ook dat sociaal maatschappelijk betrokken zijn. Dat vind ik zo belangrijk. Dus dat geldt niet alleen voor de familie, maar ook voor iedereen in de buurt, de buren en noem het maar op, zijn docenten. Hij moet gewoon een lieve, aardig jongen zijn. Een beleefde jongen voor alles en iedereen. Kun jij komen? Ja, dank je. Moet een voorbeeld zijn voor heel veel kinderen van zijn leeftijd. En niet iedereen kan bij Ajax spelen, dat is onmogelijk. Maar, en hij heeft die talent wel en het geluk wel gekregen. Maar hij moet wel een voorbeeld zijn voor
alle kindertjes die wat minder kansen hebben. Tempeh goreng. Oh, heerlijk. Lekker? Ja, zeker, zeker. Was het op school? Ja, was leuk. Ja, veel geleerd. Wat heb je gedaan al? Veel talen. Ja. Weet je nog wat cijfers terug? Ja, wiskunde 9,8. Zo. En Duits? 7,1. Goed zo. Zou je trainen? Ja, heerlijk. Te trainen. Zo. En wat ben je terug? Half acht. Half acht, oké. Okay. Ja. Nou, eten we gewoon daarna. Oké. Okay. Ja? Hoe staat het? Nee. Dat geeft het veel ruimte. Oh, ja, nog goal. Mooie goal. Ja, mooie aanval. Hij is niet zo goed verdedigd. Hij stond heel erg vrij. Hey, Ezra. Hoe is het? Goed met je? Ah, goed hoor. Hey, vaantje geven. Ik ben grote fan van jou. De dames ook. Oh, dus we komen wel even kijken hoe het met je gaat. Leuk. En de vader natuurlijk ook. Leuk. Ja, ja. En allemaal in de Ajax-kleding. Allemaal in Ajax-kleding. Speciaal voor jou. Ik vind het heel belangrijk om voor andere mensen ook belangrijk te kunnen zijn en verantwoordelijk zijn. Als mensen tegen mij opkijken, omdat ze bijvoorbeeld een fan van mij zijn. Ben ik daar trots op. En dan probeer ik zo vriendelijk mogelijk en sociaal mogelijk mee om te gaan. En ik zal altijd tijd hebben voor mijn fans. En ja, ik ga ook in Indonesië naar de tante van mijn vader. Die heeft een weeshuis en dan ga ik daar een voetbalkliniek geven. Ja, dat zijn wel belangrijke dingen voor mij. Dat de kinderen waarschijnlijk plezier krijgen. Zeker. Nice to see you, bro. Zeker. Oké. Ja, idee. Zie. Doei. Handje geven. Oké. Okay. Oké, okay, ja. Goed. Doei. Doei. Kom. Ik kom hier 2 of 3 keer in de week. Het geeft me een heel goed gevoel als ik hier ben. We zijn heel lang samen geweest. We hebben 3 prachtige kinderen en ze was er enorm trots op. Ze heeft alles gegeven tot de laatste dag, tot de laatste snik eigenlijk. En ik mis haar enorm. Ik mis haar elke dag. Voor mij is dit heel erg belangrijk. Ik denk hier altijd aan de mooie herinneringen. En het geeft me gewoon een goed gevoel om hier te zijn. Een heel prettig gevoel. Zodat ik toch heel dicht bij mijn moeder sta. En ik heb aan mijn moeder beloofd om het te halen voor mijn moeder. En daarom train ik elke dag. En als ik score, geef ik een kusje aan mijn moeder. En voor haar doe ik het en voor mijn familie. Ik vind voetbal heel belangrijk, net zo belangrijk als mijn school, familie en mijn sociale verantwoordelijkheid tegenover Indonesië. Ik denk dat ik een voorbeeld ben voor heel veel Indonesische kinderen. En daar zou ik altijd heel erg sociaal mee omgaan. En ik zal er altijd heel veel tijd voor besteden om voor mijn fans klaar te staan. Kom jongen, we gaan. Give Walian that opportunity, he's gonna eat it up.
excellent play from Ajax Amsterdam. The man had it all, Ezra Walian again. In the right place at the right time. Time in front of our eyes.